Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. D66, CDA en VVD willen samen een minderheidskabinet vormen onder leiding van premier Jette met 66 zetels. Ze nodigen oppositiepartijen uit om steun voor grote onderwerpen te bespreken. Het kabinet heeft in de beide kamers geen meerderheid en moet dus per wetsvoorstel steun vinden. VVD hoopte op deelname van JA21, maar D66 is daartegen vanwege grote inhoudelijke verschillen op onder meer asiel, stikstof, milieu en de EU. De onderhandelingen over de vorm en inhoud van het kabinet gaan gewoon verder. De Mexicaanse regering wil nauwer samenwerken met de VS op het gebied van veiligheid. De Amerikaanse president Trump dreigde met grondaanvallen tegen drugskartels in Mexico. President Sheinbaum stuurde daarop haar buitenlandminister op pad om contact te leggen, mogelijk direct met Trump zelf. Mexico wil zo de bilaterale samenwerking versterken zonder buitenlandse militaire interventie. Vorig jaar leverde het land al tientallen kartelleiders uit aan de VS en intensiveerde het de samenwerking aan de grens. De Amerikaanse buitenlandminister Rubio heeft vandaag gesproken met NAVO-chef Rutte over de Arctische veiligheid. De leden van de NAVO zijn bezorgd nu president Trump militaire middelen niet uitsluit om Groenland in te lijven. De premier van het eiland noemde Trumps opmerkingen al respectloos. Volgende week praat Rubio met Denemarken, de eigenaar van Groenland, en een vertegenwoordiger van het gebied over de situatie. En luchtvaartmaatschappij KLM annuleert morgen ondanks het winterweer geen vluchten op Schiphol. Eerder deze week vielen honderden vluchten uit en hadden 300.000 passagiers vertraging. Inmiddels zijn de meeste reizigers omgeboekt of omgeleid naar andere luchthavens. Met grotere vliegtuigen probeert KLM de achterstand in te halen. Voor vanavond waren er uit voorzorg al 80 vluchten geannuleerd. In het noorden van het land zijn al verschillende provinciale wegen afgesloten vanwege de vele sneeuw. Het weer vanavond en vannacht op veel plaatsen sneeuw. Het kwik daalt naar rond het vriespunt in Zeeland tot -5 in Groningen. Bij een matige, in het noorden vrij krachtige tot harde noordelijke wind. Morgen valt er ook her en der sneeuw en zijn er zonnige perioden bij 1 tot 4 graden onder nul. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you trying to act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? Yeah. And if he's just a friend, then tell me why's he always calling? Or why's he calling? You can't play me like a fiddle girl, see that's where you went wrong. There's been rumors around this town and now I know what's going on. You and him, you say you're friends, but we both know damn well when I ain't around, you're going down, but you ain't by yourself. Oh boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby can you tell me? Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you tryna act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? So much you're knocking off the leaves. I got my own thoughts on what's going on when I ain't intending to see what he say when the door closed. You can't see if it don't show. You say I'm overthinking just cause I wanna know. Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you tryna act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? That boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby, can you tell me? That boy in a ridgeline, and I drive a Chevy. He ain't got no straight pipe, so baby, can you tell me? Why's he call you darling? Why's he call you daily? Why you tryna act like I'm just out here being crazy? How's he know your mama? Does he drive your Mercedes? You can say whatever, baby, what you wanna call it, but why's he call you darling? Yeah. That boy in a ridgeline, and I drive a Chevy, but why's he call you darling? Chase Matthew. En
Young Darlin hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Van harte welkom weer. Nieuwe uitzending 9 januari 2026. En ik heet de heren van Endeavour. Van harte welkom Gijs en Anthony. Leuk dat jullie er zijn, heren. Ja, thanks for having us. Ja, dankjewel. Ja, we zijn een tijdje weg geweest met Lucas on Air. Het is een paar weken geleden alweer tot ik een live uitzending had. Maar we trappen het nieuwe jaar stevig af. Met goede muziek van de heren van Endeavour. Ja, wat voor een band is het precies, mannen? Het zit wel aan de metalkant aan. Hè? We gaan er flink tegenaan vandaag. Anthony is het creatieve brein achter de muziek, Anthony. Ja, het is zeker wat steviger. En wij zien onszelf niet per se als een hele erge super stevige metalband. Nee. Een beetje meer de melodische kant, iets wat toegankelijker. Ja, we hadden het er net over, als wij een bandavondje hebben, dan zijn wij meestal het buitenbeentje. In de zin van dat wij eigenlijk in verhouding helemaal niet zo metal zijn. Nee, behoorlijk soft. Ja. Dus als jullie tussen andere metalbandjes in staan, dan zijn jullie nog de lieve jongens van de klas. Ja, precies. Ja. Dat zijn we sowieso. Maar het is toch wel, om het zo te zeggen, het zit wel echt in de metalkant. Hè? Zeker, ja, absoluut. En daar hebben jullie vorig jaar een album mee uitgebracht. Of 2023 juist, moet ik zeggen. Lang geleden. Ja. De tijd gaat eigenlijk veel sneller. For the Time Being was dat album. En vervolgens is er ook nog een EP uitgekomen, As of Now. Dat zijn een soort remixes. Hoe werkt dat precies? Ja, we hebben met een aantal lokale producers gewerkt om dat album een nieuw leven in te blazen. Door middels van het maken van wat remixes. Oké. En daar is dus uiteindelijk dan wat remixes van nummers die jullie al eerder een beetje hadden uitgebracht op dat oorspronkelijke album dan For the Time Being. Het zijn remixes van niet per se onze favorieten, maar wel hitjes van dat album, zeg maar. Voor zover we dat hitjes kunnen noemen. Het zijn allemaal vrienden van de band. Dus dat vinden wij gewoon superleuk. Het zijn allemaal, sterker nog, er zit zelfs een ex-lid van de band bij. Ja. Die heeft een van de remixes gemaakt. En we wilden wel wat uitbrengen, maar nog niet in één keer ons nieuwe materiaal. We wilden eerst even wat tractie krijgen, zeg maar. En dit was het supergoeie idee van Anthony om dat te doen. Ja, voordat we dan gaan beginnen met de uitzending, kun je dan nog even het rondgaan. Wie is de band Endeavour dan precies? Want ik zie op de foto 4 man natuurlijk. Jullie zijn hier met z'n tweeën vandaag. Maar voor de mensen die jullie nog niet kennen, wie en wat is Endeavour precies? Ja, zal ik hem pakken? Ja. Van links naar rechts hebben wij Anthony Scheijen. Dat is de gitarist. Ik wil zeggen lead-gitarist, maar we hebben er nog maar 1. Klopt. Het creatieve brein, de songwriter en wel een groot deel van Endeavour, mag ik wel zeggen. Dan hebben we Jan te Velde. Dat was de bassist, is nu drummer. Dan hebben we... wie is dat? Wie zou dat zijn? Heeft hij een snor op ter disguise? Het is een goede snor. Dat ben ik. Gijs Smeets. Ik ben de zanger. En dan hebben we daar Rob. En Rob die kan trouwens ieder moment arriveren nog. Oké, dus die komt er nog aan. Ja, die komt er misschien nog aan als hij niet geslipt is, uit de bocht gevlogen. Dat zou wel meevallen. We gaan het zien, maar we gaan in elk geval er tegenaan de komende 2 uur. En daarmee zijn we begonnen met deze uitzending van Lucas on Air. Een paar nieuwe dingen ook natuurlijk. We hebben deurmatten Lucas on Air, deurmatten hier in de studio. Weer een nieuw merch item. Dat is hier natuurlijk als we terugkomen van een vakantie. We gaan volop country hits draaien. En natuurlijk volop muziek van Endeavour. En daarmee zijn we begonnen met deze uitzending van Lucas on Air. En we beginnen met Luke Combs en Back in the Saddle. Too long. I've been waiting on a drummer to kick off a comeback song. I've been waiting in the wings like a dog on a chain. I can feel this fire building up a little while, and when check the wire, sure enough it's live, and try to stop it.
Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. She wanna take me around the town, hit the dive bars, two-stepping on my Jordans on the dance floor. Shot of tequila, 2 margaritas, and talking with that southern drawl. Used to the bass and now I'm wanting a guitar. Driving the range but now I wanna get a yard. She's sipping Bud Light, singing the last night. Damn, I might have fell in love. I'm Tennessee tripping, yeah, she got my head spinning like a rodeo. And yeah, that's the kind of woman make you call your friends up and say, I fell in love with a cowgirl. I'm following the curves like a back road. The way she fitted in them Levi's make a man never wanna go home. I only came for a minute, now she make me wanna live it. Yeah, Southern charm ain't no joke. Thank God for the cowgirl. I fell in love with a cowgirl, and I ain't coming home. Started out as just a little bit of Southern buzz. Now she riding shotgun in my Chevy truck. American spirit to smoking tail lights. I guess that I'm in it for more than just one night. Yeah, I'm Tennessee tripping, yeah, she got my head spinning like a rodeo. And yeah, that's the kind of woman make you call your friends up and say, I fell in love with a cowgirl. I'm following the curves like a back road. The way she fitted in them Levi's make a man never wanna go home. I only came for a minute, now she make me wanna live it. Yeah, Southern charm ain't no joke. Thank God for the cowgirl. I fell in love with a cowgirl, and I ain't coming home. Yeah, she my 24-karat Palomino. No, I ain't gonna let her go. I fell in love with a cowgirl. Ooh, I'm Tennessee tripping, yeah, she got my head spinning like a rodeo. And ooh, yeah, that's the type of woman make you call your friends up and say, I fell in love with a cowgirl. I'm following her curves like a back road. The way she fitted in them Levi's make a man never wanna go home. I only came for a minute, now she make me wanna live it. Yeah, Southern charm ain't no joke. Thank God for the cowgirl. I fell in love with a cowgirl, and I ain't coming home. I ain't never Lucas On Air op RTV Maastricht, Parmalee met Cowgirl. En we gaan nu eens een plaat van Endeavour draaien. Of eigenlijk niet alleen een plaat, maar ook een music video van... ja, je gaf net al aan de hitjes van jullie. Ze worden toch wel goed beluisterd, de platen zo, hè? Het is al flink wat beluisterd op Spotify. Ja, en 127 is at some point aan een playlist toegevoegd. En die heeft toen best wel wat streams gekregen, ja. Ja. En ik vind het ook wel een van de beste nummers van het album, eerlijk gezegd. Ja, ik vind het ook een leuk nummer, ja. Het is wel redelijk creatief. Het was het eerste nummer ook, hè, dat we uitbrachten van het debuutalbum. Ik heb een core memory die ik heb aan het nummer is dat toen we daarheen reden om dat nummer te gaan opnemen bij Tommy. Shout-out Tommy. Dat was de eerste keer dat ik alleen reed met mijn rijbewijs. Ja. Dus dat koppel ik nog steeds aan dit nummer. Ja, nou goed, jullie zeggen het al inderdaad. We gaan het nummer 127, 127, noem het maar op, 127 in elk geval draaien. Laten we een beetje dan teruggaan in de geschiedenis van de band. Want je gaf het al aan, het eerste nummer dat jullie hebben uitgebracht van het album. Maar hoe is het nou eigenlijk Endeavour in zijn geheel ontstaan, bij elkaar gekomen en hoe zijn jullie dit begonnen, Gijs? Endeavour is ontstaan uit een coverbandje wat wij hadden. Ace heette dat. Way back. We begonnen met de standaard covers. Green Day, American Idiot en Nirvana, Smells Like Teen Spirit. En alle clichés hebben we denk ik wel gehad. Okay. Ja, zeker. Maar Anthony en ik merkten dat we steeds meer wel heftigere covers wilden doen. En een paar jongens haakten toen af. En Anthony en ik zijn toen eigenlijk Endeavour begonnen. In 2015 was dat. Ja, klopt. Toen hebben we een paar jaartjes aangeklooid, om het zo maar te zeggen. En dat we echt serieus bezig zijn. Van 2019 zijn we gaan schrijven aan het debuutalbum. Precies, toen zijn we aan het debuutalbum gaan schrijven. En toen merkten we in dat proces wel van... er verandert iets. Het wordt serieus. Ja. We gingen toen vaste avonden afspreken om te schrijven en zo. En
ja, dat is for the time being. En, ik wilde al zeggen van 127, 127, is in 2020 al uitgekomen. Dus dat was redelijk voordat het album er al was. Was onze eerste... we hebben daarvoor een EP gehad. Die is wel van Spotify verwijderd, want we waren daar gewoon... Ja, toen 127 uitkwam, waren we zo van... Ja, eigenlijk kan dit niet meer naast die dingen die we nu op Spotify hebben staan. Dat is een nieuwe eigenlijk. Ja, precies. En wij proberen dat te zien als onze eerste single. Nou, en daar was ook een musicvideo bij. En daar gaan we nu naar kijken en luisteren in Lucas en Eerste nummer van Endeavor zit erop en ook met de musicvideo. Ja, het is flink wat geweld, hè, Gijs, maar dat is wel een beetje het, wat jullie muziek inhoudt, toch? Ja, we hebben de breakdown wel geskipt. Dus het heftigste stuk van het nummer kwam daar nog na. Mm-hmm. Maar het is, we maken er geen geheim van dat we een metalband zijn. Zeker. En, ik vind het ook zeker leuk om af en toe een beetje te schreeuwen tussen het zingen door. Hallo Rob! Ja, in de tussentijd schrijft Rob aan die net... je valt meteen de uitzending in, Rob. Dus, eigenlijk moet Rob nu heel veel zeggen om even wat woorden in te halen. Ja, precies. En gewoon lekker de microfoon goed naar je toe schuiven. En Rob, jij bent dus bassist van de band. Ja, klopt. Oké. Nou, leuk. En ik vroeg het eigenlijk al aan de heren van hoe is de band nu precies ontstaan? Hoe is dat allemaal bij elkaar gekomen? Wanneer ben jij er dan in dat traject erin gefietst? Ondertussen 2 of 3 jaar geleden, denk ik. Ja. Toen zijn er hebben wat veranderingen plaatsgevonden. Ik ken Anthony van de opleiding. Gijs zat ook op de opleiding toen nog tijd. Wij woonden ook in hetzelfde dorp, kwamen we achter. Oké. Ja, inderdaad. Alle 3 trouwens. Alle 3, ja. Dus echt een opleidingbandje wat dat betreft. Je zegt de opleiding is een muzikale opleiding geweest. Wat voor opleiding was dat dan? Ja. Conservatorium Maastricht. Docent muziek wij hebben hem afgemaakt. Ja, ik wou net zeggen, ik ga dit niet vertellen, want ik heb het niet afgemaakt. Dat doet nog een beetje pijn voor me. Nee. Maar een muzikale opleiding wat dat betreft. En vanuit daar dus deze band ontstaan. Waren jullie dan overigens over daarover gesproken? Ja, dat valt me dan even tussendoor in. Niet een beetje het zwarte schaapje of zo op een conservatoriumopleiding als metal liefhebbers? Dat zou je denken, maar nee. Ja. Er waren echt wel veel metal liefhebbers. En het fijne aan mensen die een muziekopleiding doen, is dat ze overal het muzikale en de goede muziek in kunnen vinden. Ja. En ik denk een beetje heen door het schreeuwen en zien daar de musicaliteit in. Precies, en ik denk dat wij natuurlijk, omdat we theoretisch ook een beetje onderbouwd zijn, jullie wat meer, ik wat minder. Nou, jij ook wel. Natuurlijk wel wat meer neigen naar de muzikalere kant van de metal. En dat bedoel ik niet vervelend naar naar de minder, naar de heftigere kant van de metal. Maar ja, je hebt natuurlijk de hele heftige, niet zo harmonieuze metal. En je hebt de wat poppiere, harmonieuzere metal die wij maken. Ja. En dat past
prima in de sferen van het conservatorium. Hoe is dat voor jou als bassist, Rob, om die afweging te maken? Is dat heel anders als bassist zijnde een metal band spelen? Nee, ja, eerst was ik leadgitarist. Dus ik was eerst speelde ik, of ja, leadgitarist hebben we niet echt gehad, maar we wisselden wel af. Mm-hmm. En toen we uiteindelijk de keuze hebben gemaakt om van 5 naar 4 mensen te gaan, ben ik dus van gitaar naar bas geswitcht. En het heeft zeker iets als je in een metalband bas speelt en je mag dus een breakdown, dus het heftigste stuk spelen. En jouw bas klinkt heel laag en de hele ruimte wordt dan gevuld met dat lage geluid. Ja, dat is super vet. dat is macht. Ik kan mij de eerste repetitie nog herinneren dat jij baste en dat je de hele tijd zo keek. Dus eigenlijk kun je meer je ei kwijt wat dat betreft in dit genre. Ja, zeker. Ja, ik speel ook al heel lang in het genre, alleen dan pas kort in de band, 3 jaar. Ja. Oké. Ja. Nou, dat is helemaal duidelijk en daarmee zijn we helemaal compleet wat dat betreft de band. Ja, voor mensen die vandaag kunnen aanschuiven. Voor nu Bottle Rockets van Scotty McCreery. Everybody's got a summer that they can't forget. They hold on to and go back to. Your mind's on the Carolina coast, still burning in my mind like a red sunset. Chasing embers till September, what I remember most. Bottle rockets in the sky, bare feet in the sand, bonfire in her eyes, cold beer in a can, moonlight on the waves, her kiss in the dark, the smile on her face when she'd make me break out of my guitar and play. Feel her fingers wrapped up in mine. Can still hear her laughing, see her dancing. You're making more than that sundress spent. Now who says you can't go back in time? Yeah, when that song, it comes on, I'm on rewind and I'm 17 again. Bottle rockets in the sky, bare feet in the sand, bonfire in her eyes, cold beer in a can, moonlight on the waves, her kiss in the dark, the smile on
Bottle Rockets van Scotty McCreery hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan door naar wat volgende muziek van Endeavour. Nu ook Rob is aangeschoven en de band zo goed als compleet is hier aan tafel. Het is in elk geval lekker gezellig druk in de studio. 3/4 wat dat betreft inderdaad. Ja. Hebben de mensen thuis die aan het kijken en aan het luisteren zijn en jullie misschien ook al hebben meegenomen als kijkers en luisteraars vragen aan de heren hier aan tafel, dan mag dat natuurlijk via 06 13 04 8885. Dat is WhatsApp of je laat gewoon een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram waar we ook live zijn. Dus dat kan allemaal, krijgen we dat allemaal binnen. Nu gaan we een plaat draaien wederom van het album. Colorblind in dat geval dan. Ik haal de volgorde gewoon een beetje door elkaar heen. We hebben een leuke selectie gemaakt van het album For The Time Being. Alle nummers die we gaan draaien. Zit er wel een verhaal in, een rode draad met het hele album wat jullie willen vertellen? In het album? Nou, nee. In dat album niet. Maar we hebben wel daardoor heel erg het gevoel gekregen van als we nog een keer een album maken, dan willen we het eigenlijk niet single per single gaan aanpakken, maar dan zouden we het wel vet vinden als daar een coherent... niet per se dat het een verhaal is, hè, geen conceptalbum, maar gewoon dat er een bigger picture is, zeg maar. Ja. En dat hebben we bij het nieuwe album, wat dus gaat komen. Waar we zo meteen ook een zeer exclusieve preview van krijgen. Een primeurtje, altijd. Is dat wel het geval. Maar het eerste album heeft dat in principe niet. Nee. Oké. Zijn het dan wel losse verhaaltjes wat betreft hetgene wat je met die plaat dan weer vertelt? Of? Ja, zeker zijn het losse verhaaltjes. 127 is letterlijk van dat verhaal waar ook die film van is, 127 Hours. Okay. Met James Franco. Ja. Maakte superveel indruk op me die film. En toen heb ik vond dat een vet concept. En er kwamen meteen vette lyric ideeën uit. En dan heb je een nummer. Hoe zit het met Colorblind? Wat is daar het verhaal achter? Ik denk dat... Gijs heeft die tekst voornamelijk geschreven. Maar ik denk dat voor mij... dat die tekst voornamelijk vertrekt vanuit... een persoon die... een beetje... onzeker is over wat... de oplossingen zijn voor de problemen die hij heeft. Mm-hmm. En dat hij een beetje blind er ook voor is. Dus nog niet helemaal zeker is wat is het, hoe pak ik het aan. En daar komt dan het kleurenblindheid een beetje vandaan. Nou, dat dat is een mooie aankondiging. Endeavour van Colorblind hier in Lucas en Air. Pieces rising to the surface.
Colorblind dus van Endeavor. Nou, Colorblind, dat zijn de heren gelukkig zeker niet hier aan tafel, want de studio en de lampen staan op zo'n kop natuurlijk met jullie toffe muziek. Maar dat is altijd wel leuk om te zien hier. Als je niet mee aan het kijken bent, doe dat dan vooral via de webcams op rtvmaastricht.nl of via de socials van Lucas On Air. We hebben natuurlijk al wat nummers gehad. We gaan nog wat nummers draaien. Een primeurtje dus ook inderdaad. Begrijp ik dan wel, Gijs, dat veel van de teksten, veel van de nummers oorspronkelijk vanuit jouw kant afkomen? Of hoe zit dat? Ja, Anthony schrijft in principe een demo en heeft dan de laatste tijd, dat is ondertussen ook al 2 jaar, dan ook al wat vocal ideetjes. Op dit album, wat we nu de hele tijd aan het luisteren zijn, komen de lyrics sowieso wel van mij voor het grootste deel. Ja. En eigenlijk de melodieën doen we altijd samen. Ja. Dus als we zang aan het schrijven zijn, dan zijn we eigenlijk altijd bij Anthony in zijn studio en dan zijn we samen zang aan het schrijven. Oké. Wanneer bereikt het Rob als bassist zijnde? Heb jij ook nog enige inspraak daarbij, Rob? Of? Nou ja, zodra er een paar demo-versies klaar zijn, dan komen ze mijn kant op. En dan vind ik ze altijd heel vet. Dus dan is het snel geregeld. Ja. Lekker makkelijk. Gelukkig gaat het meestal zo. Ja. En Jan die krijgt dan een paar keer de kans om te luisteren en dan doet hij het niet. En dan is het klaar en dan zegt hij, zullen we hier niet dit doen? Classic. Ja, er zijn hele kleine nuances die ik wel eens inbreng met, is het niet vet om dit te doen. Maar Anthony schrijft vaak ook de baspartijen. En in de nieuwe track zitten ook een hele paar vette baspartijen. Dus, Oké. Dus ook daar ruimte voor natuurlijk om iedereen zijn steentje bij te laten dragen. Ja, zeker. Als we dan terugkijken op het album, het is dus 2023 uitgekomen, maar jullie zijn er lange tijd aan bezig geweest. Kun je een beetje meenemen in dat proces van nu gaan we dus eigen nummers schrijven, nu willen we dat album hebben. Ja, kun je me daar een beetje doorheen slepen, zeg maar? Voor het tweede album? Ja, en voor het eerste album en uiteindelijk ook voor het tweede album. Ja, natuurlijk. Dat begint eigenlijk gewoon uit de drang om te maken hè? En dat niet kunnen tegenhouden. Eerlijk gezegd, het eerste album is veel te lang geleden om daar heel veel van te herinneren. Want daar zijn we 7 jaar geleden aan begonnen. Hè? Ja, inderdaad. En de eerste single hebben we in 2020 of zo uitgebracht. Hè? Of opgenomen in ieder geval. Dus dat is ondertussen ook alweer 6 jaar geleden. Het is 2026. Insane. Maar de drang, precies, de drang om te maken. En het is gewoon zo'n ding van, op een gegeven moment moet je gewoon een album gaan maken, toch? Ja. Je kunt niet de hele tijd maar blijven zeggen, we hebben een nieuwe EP of zo. Het voelt gewoon volwassen om te kunnen zeggen. Het voelt als band als een mijlpaal om te kunnen zeggen, we hebben een album. Ja, precies. Oké. Nou die is er dus 16 juni 2023 gekomen met flink wat nummers. Komt er nog een tweede album aan dus, waar we zo meteen naar een primeurtje van gaan luisteren. Maar eerst gaan we nog door naar Alan Jackson en Never Loved Before. Hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. Heb je vragen? Laat een comment achter. Girl, I swear, you got me acting crazy. Half the time, I don't know what my name is. I'm the kind of like to take it slow and lazy. But girl, you got me running hot and heavy. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never loved before. Boy, you got me burning like a rocket. You stole my heart and stuck it in your pocket. Now I got your face inside my locket. I really tried, but I don't think I can stop it, baby. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never loved before. Sat beside me last night on the sofa. I took your hand and pulled you a little closer. You kissed my lips and then you let me hold you. That feels the way that love's supposed to, baby. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never loved before. You held the door when we went to the movies. I like your quirky, sneaky sense of humor. You're strong and sweet and all the things I needed. You're the one that keeps my heart a beating, baby. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never.
in me. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never loved before. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never. Oh, I love you like I never loved before. Alan Jackson, Never Loved Before. Hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. En nu naar een primeurtje van Endeavour. Een release staat erachter, dus dat betekent primeurtje natuurlijk. Composed Panic heet de plaat. Ja, jullie hebben toestemming gegeven om hem te draaien. Ja, het is echt, het was niet eens gepland, maar alsjeblieft. Ja. Alsjeblieft. ik heb ze wel mogen beluisteren van tevoren, dat is wel heel fijn. En ik heb toch het idee, is het dan toch weer ietsjes rustiger dan het album hiervoor weer? Het is zeker een andere stijl. Ik zou niet willen zeggen het is rustiger, want er zitten echt wel gewoon climaxen in, zeg maar. Mm-hmm. Maar we zoeken gewoon heel erg dat contrast op. We gaan nog softer en we gaan nog harder, zeg maar. In één plaat dan? Of in één album? plaat, ja. Oké. En dat is een beetje het doel. Het is trouwens in samenwerking met een producer, een sound engineer, een producer waar wij ontzettend fan van zijn. Ik ga dat nog niet zeggen, hè, nee. Anthony? Nee. Maar, wat zijn we hier trots op. Mijn hart klopt helemaal. Ja. Maar van waar dan die golfbeweging in dit geval van nog softer en nog harder dan? Nou, het ding is, we zien heel veel waarde in het dynamisch plafond van metal. Maar als je enkel dat plafond opzoekt, dan heeft dat geen nut, zeg maar. Ja. Dus wat we willen doen is de uiterste zoeken in beide kanten uit om meer impact te creëren. Ja. Oké. Wij vinden heel veel moderne metal is gewoon de hele tijd 100. Mm-hmm. En wij vinden dat heel snel saai worden. Ja. Dus we proberen heel soft te zijn en daardoor is het hardere in verhouding absoluut. Nog harder. Oké. En wat betreft hetgene waar je dus ook al beschreef net van dat nieuwe album, dat willen we dan wel wat meer samenhang geven qua betekenis, qua betekenis van een plaat. Hoe zit dat hier? Ja, nou, zoals ik zei, ons doel is niet om een conceptalbum te maken. Hè? Dus we gaan hier niet zitten doen alsof het een doorlopend verhaal is, want dat is gewoon niet zo. Maar we hebben wel een soort bigger picture. Ja. We hebben een mindmap, we hebben verbindingen tussen nummers, referenties in de lyrics naar andere dingen. En het is op die manier wel gewoon veel samenhangender dan een compilatie van singeltjes zoals het vorige album. Ja, en waar in dat kader zit dan Composed Panic en wat is daar dan hetgene wat je beschrijft van het verhaal? Ik zit er even niet in, Ant. Ja, kijk, dat is al even geleden dat we het geschreven hebben natuurlijk. Ja. Maar het ding, het grootste vertrekpunt van dat nummer is dat, het zit hem in de titel, je hebt Composed en Panic. En dat zijn eigenlijk, dat is een oxymoron. Ik weet niet hoe je dat in het Nederlands zegt, maar dat is twee tegenstrijdige dingetjes die eigenlijk letterlijk het tegenovergestelde zijn. En dat idee, die kern is een beetje waar we bij dat nummer willen vertrekken. Dat is zowel inhoudelijk, maar ook muzikaal. Ja, en dan heb je meteen die twee uitersten. Precies. Ja. Oké. Nou, dan mag je hem zelf aankondigen als primeur. Composed Panic. Daar gaan we. I won't go too far, but you'll find me balanced on the edge. I'll tell you straight from the heart. It is always a surprise what happens next. I wanna fight the decay. I'm done digging this grave for my regret. I keep getting carried away. Is there a way to get out there? I need a way to get out there. Is there a way to get out there? Show me the way to get out there. I won't go too far, but I'll go far enough to make a mess of things. And when I don't remember anything, will you try and help me bury it? And I hate the way it weighs down on me. It weighs down on me. It weighs down
Endeavor, Composed Panic. Ja, ze zitten mee te genieten van hun eigen plaat hier. Maar dat is alleen maar goed, want hij is dus nog niet uit. Hij komt dus nog uit in de toekomst. Gaat er nog veel aan veranderen dan, aan deze Composed Panic? Nee, helemaal niks. Dit is de master, af. Oké, dus het is hem al helemaal. Dat is duidelijk. Nou, je zit er wel duidelijk echt zelf van te genieten. En dat vind ik wel grappig als ik jou dan hier zo zie zitten. En eigenlijk het geschreeuw, maar dat vind ik zo minachtend klinken. Maar het geschreeuw hoor in de plaat is lastig te plaatsen aan elkaar. Ja. Zo, hoor je dat vaker? Of? Ja, zeker. Ik denk sowieso dat elke metal vocalist dat hoort. Want je hoeft echt geen moordenaar te zijn om dat geluid te kunnen maken. En ik ben ook maar een... Ik was gewoon een jongetje van 15 waar dat dan indruk op maakte. En dan ga je dat oefenen. Ja. En dan ben je volwassen. En dan kun je dat nog steeds. Oké. En dan gebruik je dat. Mm-hmm. Waar kwam het dan vandaan dat je dat ging oefenen? Waarom vond je dat leuk? Ja, wij waren heel erg fan van Ask Alexandria. Ja. En als ik dat nu terugluister, denk ik wel... Gijs, ik vind dat nog steeds heel vet. Ja, het zijn wel bangers, maar het is wel zo van... Oké, dit spreekt 15-jarige kinderen aan. Ja, absoluut. Absoluut. Dus hetzelfde geldt voor jou? Ook zo ben jij in het genre gehoord? Ja. We zijn precies tegelijk... Ja, jij samen, iets eerder met Bullet for My Valentine. Dat heb ik een beetje geskipt. Maar toen met Ask Alexandria... we zijn er wel tegelijk ingerold, ja. Voor jou, Rob? Heel anders. Mijn vader die luisterde naar Iron Maiden en Metallica en Ted Nugent. En dat vond ik super vet. Dus toen ben ik ook gitaar gaan spelen. Toen ging ik Green Day spelen. Toen kwam ik bij Avenged Sevenfold en Five Finger Death Punch uit. En vanuit daar Parkway Drive en ook een beetje richting de metalcore. Maar ik heb inderdaad een paar bands, als ik daar nu aan terugdenk, dan denk ik nou... ik luister het nu niet meer zo graag. Maar het is dus wel, een beetje... ten eerste van het verhaal is dan, je groeit ermee op, zeg maar. Als klein iemand. Sorry nog trouwens, mama, als je luistert. Want ik was echt een menace in huis. Als je dat begint, tuurlijk, ik kan het nu doen en dan denkt de helft van de mensen die luisteren, of meer dan of nog steeds van, je bent toch maar wat aan het schreeuwen. Maar als je dat dus begint te leren, dan klinkt het echt helemaal nergens naar. Dan, dus... Sorry, mama en papa. Je hebt ze ermee mee opgevoed, jezelf mee opgevoed, maar hun ook op dat betreft. Ja. We gaan uiteraard nog wat meer dieper duiken in de band Endeavor in hun platen. En hun optredens en volgens, maar eerst A Song to Sing. After all this time, running up and down the roads, boulevards and broken dreams, all the in-betweens, every single high and low, I want you to know you are a part of me, baby, you're the heart of me, together we can write a song to sing. Forever and a day.
Miranda Lambert. En Chris Stapleton met A Song to Sing hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. We gaan een volgende plaat van Endeavour draaien. En dat is Definite die we gaan draaien. En daar hoort ook visuals bij, een soort musicvideo. Maar dat is opgenomen van een optreden wat jullie hadden, Anthony. Ja, als ik me goed herinner was er een optreden in Vlaardingen. In de Kroephoekfabriek, denk ik. Met Freddie Mercury. Ja, het voorprogramma van Freddie. Ja. En daar zijn die beelden geschoten. En dat is dan de visualizer geworden van de singles van debuutalbum. Ja. Voor mensen die denken dat Anthony nu een stroke heeft. Freddie Mercury is dus een Belgische metalband. Ja. Fijn dat je het even zegt. Er is niks met mij aan de hand. Goede context wat dat betreft, inderdaad. Niet dat Anthony Freddie Mercury niet kan uitspreken. Het geeft me wel aanleiding om te vragen naar optredens. Want we zien jullie dus hier op het podium staan. We horen jullie op het podium staan. Maar dan ook, gebeurt dat vaker in de toekomst? Hoe zit dat, zeg maar, het spelen? We hebben nu... even denken, we hebben nu op de planning staan voor 2026 zo'n 5 festivals. Waaronder Urpop, dat is in de buurt. Dus kom zeker kijken. Ja, daar zijn we ook heel trots op. Ja, want wij komen dus allemaal uit Urmond. En het was altijd een beetje een droom om daar te spelen. En het is eindelijk zo een zieke win. Ja. En verder nog een aantal festivals. Allemaal in Limburg volgens mij. Ben ik even niet meer helemaal zeker. Moet ik bij de PC zijn om dat te weten. maar het zijn niet allemaal per se metal dingen. Of het zijn ook wat algemene Bunkerpop is wel metal. Bunkerpop is metal, ja. En dus niet per se allemaal gespitst op metal, maar er komt wel wat metal. Ja. Mm-hmm. Ja. Nou goed, en ziet het dan vergelijkbaar uit met hetgene wat we zeg maar zien in de visual van hoe jullie op het podium staan en hoe jullie... Want jij laat je echt helemaal gaan, hè, Gijs, op het podium. Dat zie je wel. Ja, iedereen wel, denk ik. Maar het is wel lekker. Ik ben geen sportman, ik heb geen heel goede conditie of zo. Maar als je daar gewoon staat en je staat dit soort muziek te maken, je gaat in een soort... trance. En na zo'n optreden ben ik helemaal dood. Maar tijdens het optreden gaat het eigenlijk gewoon prima. En heb ik er niet zo heel veel last van, nee. Nou, dan gaan we eens daarna kijken en luisteren hoe dat dan eraan toe gaat. Definite van Endeavour hier in Lucas en Air op RTV Maastricht.
that you're breathing in, and all I hope is that you're feeling the same way. Lucas on Air. Lucas Lejeune. I didn't know I was wasting my time. Didn't think there was anything better. Hell, I was kinda getting used to the rain. Thought I was born for bad weather. Then out of that neon blue, everything changed. In walked you, and I'd like to thank all the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses. The swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts. All the wrong bars, baby, that led me straight to your arms. Yeah, all them falling ins that all fell apart. Turns out they were never written. Like we are in the midnight stars. Could never get as high as we're getting. Yeah, and it feels like heaven when you hold me this close. The way you look at me, got me letting go of all the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses. The swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts. All the wrong hearts. So baby, let's raise up a drink to me and you. And baby, while we're at it, let's raise one too. All the wrong hearts, all the wrong bars. I was sitting in just emptying them whiskey glasses. The swings, the misses, all the bad decisions that got me where they got me. Guess they had to happen. That highway to here led straight to your arms. Thanking God for all the wrong turns and all the wrong hearts. Nieuwe hit van Locash, die heet Wrong Hearts. Hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Het eerste uur met de heren van Endeavour is alweer voorbij. En ja, zoals de vaste luisteraar van Lucas on Air wellicht al door heeft gehad. Hey, waar zijn de vaste items heen? Nou ja, zoals ik dat voor mijn vakantie naar Amerika heb gezegd. Is Daan, Mark en Tijmen zijn ze geen wekelijks onderdeel meer van de show. Alleen als de gasten in de file staan, niet kunnen komen op het laatste moment, ziek zijn enzovoort. Dat wil wel eens gebeuren. En dat gaat ook wel eens gebeuren. Ik hoop natuurlijk niet dat het gaat gebeuren, maar dat ontkom je gewoon niet aan. Een overmacht soms natuurlijk. Dat vind ik wel een beetje jammer, want ik zei tegen Anthony, ik ga veel mee kunnen praten vanavond. Oh ja, tech en gaming. Ja, voor jou is het dan eigenlijk een gemiste kans. Dat is jammer, ja. Ja, dat is een beetje een hit or miss. Dat is ook de gedachte erachter geweest. Ja. En soms zijn mensen, zoals jij, een computerexpert, heeft een YouTube-kanaal van computers waar met meer dan 50.000 abonnees, zag ik net. En dus fanatieke gamers, maar soms zeggen ze ook helemaal niks. Dus ja, dat is een beetje afwegen. Maar dus vandaar dat het toch wel besloten hebben om het gewoon volledig op de artiesten te gooien en op de bands. Maar dat doe je dus ook graag. Ik ben webshop. Ik ben manager van een webshop die game-PC's verkoopt. Dus zowel het technische aspect als het gaming aspect. Dan moet je er wel... zijn naast muziek mijn ding. Ja. En dan moet je er wel verstand van hebben natuurlijk. Hè? Ja. En dat heb je dus ook wel. Dus dat is wel tof om te horen. Maar goed, zo leren we je toch ook nog een beetje van de andere kant kennen op dat gebied natuurlijk. We hadden het net over ambities en plant-based. Nou ja, die hebben jullie natuurlijk ook allemaal. En over die ambities en van Endeavour, daar gaan we natuurlijk zo meteen in de tweede uur nog veel meer over hebben. Heb je vragen aan de heren hier aan tafel? Gijs, Anthony en Rob, laat het dan vooral weten via 06 1304 8885. Of laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram, waar we live zijn. Voor nu gaan we even door naar het nieuws en dan tot zo naar de nieuwshighlights. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws.
Bijna 7 op de 10 Nederlandse gemeenten slagen er niet in om genoeg woonruimte te regelen voor statushouders. Uit cijfers van het ministerie van Binnenlandse Zaken blijkt dat maar een derde van de 342 gemeenten die taakstelling invult. Begin deze week wachten er nog 18.420 statushouders in AZC-locaties op een woning. En door die uitpuilende asielopvang worden nu dure en minder geschikte noodlocaties ingezet. Gemeenten krijgen geld voor het aanbieden van woningen aan statushouders. Volgens kabinetsinformateur Letchert wordt een minderheidskabinet van D66, VVD en CDA wennen voor het parlement en de partijleiders. De 3 coalitiepartners moeten vaker onderhandelen voor steun voor hun plannen. Letchert vertrouwt erop dat de partijen de komende weken mooie stappen zetten. Volgende week moeten er over de financiën wel knopen worden doorgehakt, zei ze. D66, CDA en VVD hebben in de Tweede Kamer 66 zetels en het kabinet Jetten heeft straks ook in de Eerste Kamer geen meerderheid. Vanaf morgenavond 6 uur voert Rijkswaterstaat het koude protocol in vanwege verwachte zeer koude temperaturen in heel Nederland. Het protocol zorgt ervoor dat extra bergers en weginspecteurs beschikbaar zijn om gestrande voertuigen en reizigers snel naar veilige locaties te begeleiden, zoals tankstations. Weggebruikers wordt aangeraden om goed voorbereid te reizen met eten, drinken en warme kleding of dekens bij zich. De gevoelstemperatuur kan min 15 graden of lager worden. Zondag is het nog kouder. En Amnesty International noemt het wegvallen van internet in grote delen van Iran een ernstige schending van mensenrechten. Volgens de organisatie hebben de autoriteiten de internettoegang bewust geblokkeerd om het geweld tegen de demonstranten te verhullen. In Iran wordt al dagenlang geprotesteerd tegen de hoge kosten van levensonderhoud en tegen het streng islamitische regime. Amnesty roept op tot internationale druk op Iran en waarschuwt voor verder bloedvergieten onder de burgerbevolking van het land. Het weer, vanavond en vannacht op veel plaatsen sneeuw. Het kwik daalt naar rond het vriespunt in Zeeland tot min 5 in Groningen, bij een matige, in het noorden vrij krachtige tot harde noordelijke wind. Morgen valt er ook her en der sneeuw en zijn er zonnige perioden bij 1 tot 4 graden onder nul. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. Dear Lord, can you help me? I'm falling out of grace. I'm crawling back to heaven from this hell on earth I made. My blood is getting heavy. There's metal in my veins. It's running like the river filled with all of my mistakes. On my knees I'm looking up. I need a different kind of drug. I'm wide awake and I'm dreaming, wondering where and when I fell apart. Oh, I fell apart. I had enough of my demons. Angels only meet you where you are, and I'm in the dark. At least for now, Lord, I ain't losing hope that somehow you can make a heart of gold from this heart of stone. Oh, this heart of stone. Oh. Dear Lord, can you hear me? I'm shackled in these chains. I'm haunted by the lies of every time I said I'd change. I'm slipping through the shadows, it's weighing on my soul. The lights are shining on me, but there ain't nobody home. On my knees I'm looking up. I need a different kind of drug. I'm wide awake and I'm dreaming, wondering where and when I fell apart. Oh, I fell apart. I had enough of my demons. Angels only meet you where you are, and I'm in the dark. At least for now, Lord, I ain't losing hope that somehow you can make a heart of gold from this heart of stone. This heart of stone. This heart of stone. 'Cause I'm wide awake and I'm dreaming, wondering where and when I fell apart. Oh, I fell apart. I had enough of my demons. But angels only meet you where you are, and I'm in the dark. At least for now, Lord, I ain't losing hope that somehow you can make a heart of gold from this heart of stone. From this heart of stone. This heart
Heb ik wel goed, Jelly Roll. Hier Lucas on Air. I'm wide awake and I'm dreaming. Met Heart of Stone. Ja, je hoort het al, de heren aan tafel zijn druk in gesprek. Het is gezellig hier bij Lucas on Air, 9 januari 2026. Tweede uur hier op de vrijdagavond. Ja, ik hoop dat jullie het een beetje leuk vinden tot nu toe. Ik heb het idee van wel. Het is super gezellig. Ja, dat is goed om te horen. Het is Endeavor die te gast zijn vandaag. Rob, Gijs en Anthony hebben het eerste uur al ontzettend gezellig gemaakt en gaan dat in het tweede uur ook doen. Ja, we hebben al flink wat nummers beluisterd van Endeavor. Flinke metal, rock is het. Het zit een beetje tussen rock en metal in. Maar het wil meer tegen de metal kant aan wat dat betreft. Ja, jullie zijn overigens super makkelijk om mee te maken, super vriendelijk. En dat valt me eigenlijk wel vaak op in die metalwereld. In de zin van, dat is wel een hele hechte gemeenschap of zo. Ja, dat zei ik ook in de locatieuitzending van Lucas on Air trouwens. Maar ja, daar kan je in vinden. Ja, wij hebben geen opgekropte woede natuurlijk. Nee, dat zit allemaal in de muziek, hè? Nee, dat is het niet, denk ik. Ja, wat is het wel? Ja, geen idee. Hoe kan het dat het een hele hechte gemeenschap is? Want ik had bijvoorbeeld in de locatieuitzending van Lucas on Air, 7 december, met de Limburgse popprijzen, had ik Phoenix Ashes te gast. Ja, superleuke gast. Ja, die kennen we, ja. En die zeiden ook van, ja, het is wel een groep wat elkaar heel erg ondersteunt en heel erg elkaar kan vinden. Ik denk dat het gewoon is, een beetje buitenbeentjes onder elkaar. Dan ben je automatisch al een beetje vriendjes altijd, toch? Het is gewoon een hele kleine cultuur en die culturele binding zorgt er gewoon voor dat de stap naar elkaar mogen al wat sneller gezet is. Ja, ik kan letterlijk in de supermarkt lopen en dan iemand met een Gojira shirt laatst nog. Dan is het, ik zo, Gojira, hij zo, weet je wel. Dat zie je gewoon. Als je bij zo'n concert bent, er staan er 100.000 man. Maar lopen ze over straat en misschien 1 op de 100 mensen heeft een bandshirt aan of zo. Van een band die je kent. Dus als je elkaar dan tegenkomt, dan dus ben je meteen automatisch vrienden. Ja. Zo werkt het wel een beetje. Ja, en dat vind ik dan ook bijvoorbeeld. We hebben natuurlijk net naar beelden gekeken van een optreden van jullie. In zo'n metal scene zijn moshpits waar je tegen elkaar aanrent ook niet ongebruikelijk. Ja. Maar dan schijnt er daar wel een ongeschreven regel in te zijn van als je valt of zo. Dus ik kijk wel voor elkaar uit. Ja, je wil niet weten hoe vaak ik als 1,70 helemaal kapot gemaakt word. Ja, ze hebben dat live gewoon in real time gezien. Ja. En ik val dan heel vaak en dan ga ik ook bijna dood. Maar iedereen raadt me op voordat ik echt sterf. Ja, dus ze helpen je meteen wel. Ja, zeker. Welk jaar was dat met Architects op Here on Air? Oh, dat is lang geleden. Oh, je was niet kapot te krijgen, man. Ja, crowdsurfen, echt. En iedereen was ook een beetje geïrriteerd door me. Sorry, dat snap ik wel. Maar als ik weer vooraan was, dan ging ik weer helemaal via de zijkant weer achteraan. En dan weer omhoog. En dan dat keer op keer. Man, dat was grappig. Grappig in elk geval. En we houden het nog even vast, die community. Want zometeen gaan we natuurlijk naar de Lucas on Air community, waar jullie natuurlijk nu ook onderdeel van zijn. Maar voor nu gaan we beginnen met Rascal Flatts, Jonas Brothers, de tweede uur, I Dare You, hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Wow. I almost lost my mind out on Mulholland Drive. Yeah, it's hard to see the view. All I see is you. All I see is you. And you give me just enough. Oh, dangerous to call it love. You know my intention. Seeing picket fences couldn't come too soon. Oh yeah, I know you're careful, 'cause you've been broken before. You're almost there, I know you wanna cross that line. So I dare you to love somebody like me. Yeah, I dare you to let me be your everything.
baby, run, baby, run. I dare you, I dare you. Run, baby, run, baby, run. Baby, run. Run, baby, run, baby, run. Run, baby, run, baby, run. Oh, I dare you, baby, I dare you. So I dare you. I dare you to love somebody like me. I dare you. I dare you to let me be your everything. Oh, I dare you. I dare you to run and baby never lose your life. I know it scares you, 'cause no one prepared you. But baby, I dare you. Baby, I dare you. Oh no. Oh, that it scares you. But baby, I dare you. Baby, I Lucas on Air. Lucas Le Jeune. Let me set you the scene. November circa 2019. Put a hole in my heart, watched it bleed. You said that we were better off as strangers. I was barely alive. At a 6 feet deep, I was 5. Pretty sure they called a hearse outside. Okay, that's dramatic, but I survived. Then I survived. The hey leg, I think I want you back. I'm a couple drinks in, thinking it's my bad that I let you walk away and let you go. It's a tale as old as time, I guess, when you couldn't care more, I couldn't care less. You're a little too late to the party, heartbreaker. What doesn't kill you calls you 6 months later. Oh, how the turns have tabled. All of a sudden now you're willing and able. Little therapy, now you're so stable. Okay, well, your next girlfriend will be so lucky to not hear a hey man, I think I want you back. I'm a couple drinks in, thinking it's my bad that I let you walk away and let you go. It's a tale as old as time, I guess, when you couldn't care more, I couldn't care less. You're a little too late to the party, heartbreaker. What doesn't kill you calls you 6 months later. What doesn't kill you makes you stronger and blonder and hotter. Makes you wonder what you even saw in him at all. What doesn't kill you always calls. With a hey leg, I think I want you back. I'm a couple drinks in, thinking it's my bad that I let you walk away and let you go. It's a tale as old as time, I guess, when you couldn't care more, I couldn't care less. You're a little too late to the party, heartbreaker. What doesn't kill you calls you 6 months later. Macaroni en 6 Months Later hier in Lucas Nijr op RTV Maastricht. Wij gaan door naar de plaat van de maand, want het is inmiddels 15:15 exact. En de plaat van de maand in de battle blijft het trouwens gewoon wel. We hebben dus wel afscheid genomen, tijdelijk afscheid genomen voor het moment dat ze weer nodig zijn van Mark, Daan en Tijmen. Maar de plaat van de maand en de battle blijven wel gewoon. Want we willen natuurlijk wel gewoon die marge halen van 50% countrymuziek en 50% muziek uit Limburg. En heren, we hadden het net al even over die metal community dus. Dat een hele hechte gemeenschap zijn. Voornamelijk hele vriendelijke mensen. En daarbij weet ik natuurlijk ook dat jullie onder andere de bands Boys Cry 2 en Tommy Gazer heel goed kennen. Ja. Correct. Ja. Hoe is de samenwerking met die band? Hoe zouden jullie die bands beschrijven? Nou, we hebben dus vorig jaar een aantal shows met beide bands gespeeld. En superleuk. Superleuke gasten. We vinden het ook heel leuk om vooral te spelen met bands die meer in het ruigere rockstraatje vallen.
Omdat wij dan het publiek... lijken wij zwaar, ja. En wij hebben... Deze maand hebben we nog een show met Tommy Gazer. 23 januari in de Bosuil. Ja. Dan spelen wij voorprogramma van Tommy Gazer op hun release show van de single die vandaag uitgekomen is volgens mij. Ja. Oké, ja, inderdaad, want Tommy Gazer heeft het ook al doorgestuurd. Zij zijn ook weer flink bezig aan nieuwe muziek, inderdaad. En hebben dat ook doorgestuurd. Schuiven in de toekomst natuurlijk ook weer eens hopelijk aan bij Lucas on Air als ze weer wat meer nieuwe muziek hebben. In de tussentijd hebben jullie ook achter mij de nieuwe Wall of Fame getekend. Die heb ik even gekocht, de mooie poster. Het is eigenlijk een toevoeging aan de studio. Die ik pas later wilde toevoegen. Maar aan de andere kant dacht ik ook van... ik wil hem nu gewoon laten signeren. Dus ik hang hem nu alvast op. Maar de uitzendingen hierna ga ik hem niet ophangen. Want dan hebben we onze vrienden van de Sturmkamp voor ons. En dan heb ik meestal maar 5 minuten de tijd om de studio op te bouwen. En dan ga ik het nooit van mijn leven halen om dat ding op te hangen. Dus voor nu hangt hij even. En nadat de Sturmkamp nadat de carnaval weer is afgelopen... dan hangt hij weer als permanente versiering van Lucas on Air. Daar volgende week meer over in elk geval. We gaan nu door naar de battle, want we gaan maar eens kijken welke twee er deze week tegenover elkaar staan. Trouwens, we gaan door naar de plaat van de maand, moet ik zeggen. Dat eerst natuurlijk. Eerst de plaat van de maand, daarna de battle natuurlijk. Deze maand bij Lucas on Air is de plaat van de maand. Ja, natuurlijk een nieuw jaar, dus ook een nieuwe plaat van de maand. Burned on a Wire van Supersonics is de hele maand januari. Plaat van de maand bij Lucas on Air. Je luistert naar Lucas on Air. Hallo, ik ben Pascal van Supersonics. Je gaat nu luisteren naar Bird on a Wire als plaat van de maand bij Lucas on Air. Well, I'm hanging on a string and I don't know where I'm going. Maybe don't mean a thing, but baby, Dad, I swear you're wrong. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to, like a bird on a wire. I'm sitting on a fence, the way that you entice me, running circles in my head, the way that you surprise me, and I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to, like a bird on a wire. Well, I gotta run from my anger, I'm halfway there, I'm waiting for an answer and I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. I'm hanging in the ropes, beating down on my knees. I'm losing all my hope, face down like a willow tree. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. Hanging in the ropes, beating down and on my knees. I'm losing all my hope, face down like a willow tree. And I try to make you love me, but I just can't set your mind the way that I want to. It's like a bird on a wire. And I just don't care. I lost my direction and I don't know which way to go. Like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire, like a bird on a wire. Bird on a Wire van de Supersonics als plaat van de maand bij Lucas on Air. We gaan door naar de battle. Ik denk overigens dat jullie de battle jingle wel leuk vinden. Tijd voor de battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze.
Ja, dat is toch al wel meer in jullie straatje wat dat betreft, hè? Dus dat past er wel goed bij. De Battle, 2 artiesten, 2 bands die in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas on Air, staan tegenover elkaar. De insteek deze keer is nieuw. Ik was er nog aan het twijfelen, zullen we Tommy Gazer en Boys Car 2 tegenover elkaar zetten. Maar aan de andere kant merk ik dat het zouden jullie niet helemaal objectief zijn wat dat betreft. En het is ook een hele lastige keuze ook nog eens. Hè? Ja, absoluut. Ja. Dus dat betreft hebben we nu de insteek gegeven nieuw. De Carpenter en Orchester hebben in december nog al 2 nieuwe platen uitgebracht. Eigenlijk heel recent 2 nieuwe platen uitgebracht. En die zetten we tegenover elkaar. Namelijk Where Are You Now van de Carpenter en Orchester met New York in Black and White. Dus dat zijn de 2 platen in de battle. Maar we hadden net al even over Boys Car 2, Tommy Gazer, jullie samenwerking daarmee. Maar daar stopt het lang niet bij Lucas on Air artiesten die jullie kennen. Ook nog Kid Polo, Dorian kennen jullie heel goed. Ja, zeker. En die heeft ook nog meegewerkt aan muziek van jullie. Ja, Kid Polo of Dorian heeft de Blackbox remix gemaakt op onze remix EP As of Now. Die we, wanneer was het ook weer? Augustus? Nee, september. Hebben uitgebracht. Mm-hmm. Ja, dat is dus de EP die afgelopen 5 september is uitgekomen. Ja. En daar hebben jullie dus, wat we al zeiden, een paar remixen gemaakt van platen die op dat eerdere album stonden. Ja. Dat is wel grappig. Want voor mij, dat hoor ik dan nu ook pas allemaal voor de eerste keer. Want hij heeft dat dan weer onder een andere artiestennaam gedaan of zo. Klopt. Wat was daar dan de gedachte achter? Hij vond het... aanvankelijk wilden we het onder Kid Polo doen. Maar Dorian wilde het uiteindelijk... onder Dismate heet dat. Ik weet niet precies meer waarom. Dat is al even geleden. Maar daar was een artistieke keuze voor. Ja. Een artistieke keuze. Die had hij ook best wel veel toen hij hier te gast was bij Lucas. Maar dat was een hele leuke uitzending wat dat betreft. En goed, we houden natuurlijk sowieso contact met Tommy Gazer, met Boys Car 2, met jullie, met Kid Polo. Die allemaal aan het werken zijn met nieuwe muziek. En als ze nieuwe muziek hebben, dan komen ze dus of in de battle of hier in de studio. En in het geval van de battle, dan kom je dus zoals bijvoorbeeld The Carpenter met Where Are You Now erin. Of Orchester met New York en Black and White. En we beginnen met The Carpenter. Where are you now? The signs up here, lost frequencies to disappear. Where are you now? In this world of mine, you're flown away in the summer of 25. Where are you now? You drove so far. The road you were driving on ended for us all. When I close my eyes, I see you there. In my warmest memories, you're still somewhere. And you did it alright for me. Still lingers when the light is gone. I hear your voice in a quiet song, like an echo of love that still feels strong. And you did it alright for me. Silence
luistert naar Lucas on Air. Flock of starlings forage in the snow, devoid of color, yet somehow I know I dreamt of New York in black and white, streets covered in snow, Central Park by night. I dreamt of the city that doesn't exist. I dreamt of New York, all covered in mist. I'll see places that I've never been. I'll be places that I'll never see. And somehow I feel this is more real than real. I see places that I've never been. I see places that will never be. I dreamt of New York in black and white. I dreamt of New York, but really not quite. Orchester als onderdeel van de battle hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. De winnaar van de battle voordat ik op vakantie ging, die is al gedraaid in de afgelopen 3 uitzendingen van Lucas on Air. Ondanks dat ik er toen niet was, hebben we toen wel gewoon herhalingen en wat extra dingetjes uitgezonden. Dus als je dat beluisterd hebt, hartelijk dank daarvoor natuurlijk. En daar is ook de winnaar van de battle toen in voorgekomen. Dat geeft ons ruimte om nu een plaat van Endeavour weer te gaan draaien. Blur, onder andere een van die nummers van het album wat in 2023 is uitgekomen. Wat staat de betekenis achter? Nou, ik moet zeggen, wij schrijven heel erg vanuit... eens kijken wat er vandaag uitkomt. Dan komen er letterlijk zinnen en die vinden we dan vet. En daar maken we dan iets mee. Blur is eigenlijk een demo die we hadden... waar ik de lyrics van heb aangepast toen mijn... niet oma, maar de vriendin van mijn opa is overleden. En dat zit er dus een beetje in. Dus verlies en rouw. En hoe zorg je dan eigenlijk voor een balans in zo'n nummer, in zo'n metal nummer, misschien ook het hele album, in de zin van, voor mensen die niet zoveel van het genre afweten, ik heb me wel steeds meer in kunnen verdiepen. Dus dan begin je dat soort dingen ook wel sneller te horen. Maar hoe zorg je voor een balans, dat het niet alleen maar schreeuwen lijkt, of niet alleen maar rockgitaren lijkt, zeg maar. Hoe doen jullie dat? Ja, het is... klinkt heel vaag wat ik nu ga zeggen, maar het is uiteindelijk gewoon op zoek gaan naar dynamiek. Hè? Dus je moet, dat kan op heel veel verschillende manieren. Je kan het vocaal benaderen, je kan... wat goed werkt meestal is gewoon op zoek gaan naar een zangmotiefje, een melodie. En dat gebruik als vertrekpunt. En vaak ontpopt dan dat motief tot een climaxmoment en dan wordt er wel geschreeuwd. En ja... En qua thema's, kijk, we zijn allemaal, daar hadden we het net ook over, we zijn best wel blije jongens, hè. Dus het zijn, en het is gewoon best wel boze muziek, dus je hebt wel iets van lyrics nodig die dat kracht bijzetten, zeg maar. Je kunt niet over de bloemetjes en de bijtjes gaan schreeuwen. Maar wij vinden dat dan in meningen die we hebben over maatschappelijke kwesties of... inderdaad een oma die overlijdt of dat soort dingen. Nou, dan gaan we naar Endeavour luisteren. Blur hier in Lucas on Air op RTV Maastricht.
feel you taking over, though we're 1,000 miles apart. I feel the air grow colder, I feel your pull grow stronger. And as the years fly by, do we just wait to die? I need to take a moment before my cup flows over now. Don't focus on what's right. It's over. Let it blur. Don't be scared of the light. It's over. It's over. And as the weeks fly by, the static amplifies. I seem to feel a trace of energy telling me I'll be okay. That's all it takes. When now we're left with an emptiness, the incantation silent, but we feel the curse hurts. The knife cut painlessly, but we feel the wound burn. The knife cut painlessly, but we feel the wound burn. Don't be scared of the light. It's over. It's over. I seem to feel a trace of energy. I know you're in a better place now. Hope you'll look down. Blur van Endeavour hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. En we gaan nu door naar, ja, niet een plaat van Endeavour, maar eigenlijk de cover van Endeavour. Want dat is ook wel iets waar ik me altijd van afvraag van, hey, waar komt dat vandaan? Blur, ja, het is een soort Blur ook, de cover. Dus vandaar probeer ik een beetje het bruggetje te maken, Gijs. Maar wie is daarmee gekomen? We hebben het echt over de cover van de single. Ja, de cover van de... Ja, eigenlijk alle covers, zowel de cover van het album For the Time Being is een soort Blur, maar ook de cover van de single, de cover van de recente EP. Eigenlijk weer hetzelfde verhaal als met dat overkoepelende idee. Die covers van die singles zijn echt gewoon singles. Ja. Dat is gewoon iets waarvan we dachten, dit past hierbij, maar er zit verder geen overkoepelend ding in. En dit is ook heel erg geïnspireerd op een album wat wij ook vet vinden. En dit is gewoon... het lijkt een beetje gewoon op wat verf uitgestroken verf verder. Ja. Maar is het dat, of wat is de gedachte erachter, zeg maar? Nou, het grappige is dus, ik heb destijds toen het album uitkwam, het is heel stom, maar heb ik daar echt wel over nagedacht. Want ik heb dit gemaakt. Maar dat ben ik inmiddels vergeten, want dat is 2 jaar terug. Okay. Want die drie streepjes betekenen ook dat iets. staat ergens voor, ja. En dat heb ik toen helemaal mooi uitgedacht. Dat is ook echt mijn brein. Ik weet het ook niet meer. Ja, je ziet het op de webcam, zie je niet, maar je ziet 3 kleine streepjes in het midden. Ja. Naast de titel For the Time Being, maar dat ben je dus kwijt wat dat was. Maar kijk, ik kan jullie wel zeggen, het was een heel mooi verhaal. Dat kun je nu achteraf goed doen. Je kunt ook wat de plekken nog wat verzinnen. De droom is natuurlijk uiteindelijk dat er een subreddit of zo komt, een Endeavour subreddit die alle dingen gaat uitpluizen. Kijk, dat is wel het ding, hè. Je wil dat er allemaal lore ontstaat die jij niet verzint. Ja. Dat het verhaal niet vanzelf opstaat. Ik vind het wel, het valt wel op in elk geval. De muziek valt natuurlijk op, maar ook de covers als je zo op de Spotify-pagina doorscrollt. En je ziet wel van, het past wel bij elkaar en zo. Maar ik vind deze dus heel cool, maar als je door die singles heen scrolt, dat is allemaal van andere kunstenaars en dat is totaal niet samenhangend.
Dus wat dat betreft, daarom dat je dacht van nu maak ik het zelf. Dat is ook een reden waarom we op dat nieuwe album wel willen dat het allemaal samenhangt. Ja. Oké. Zometeen meer muziek van Endeavour. Eerst nog een plaatje van Toby Keith, God Lover, hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Just a girl born in Dixie, washed in the blood and raised on the banks of the Mississippi mud. She always had a thing about falling in love with a bad boy. Yeah, they could see it all coming, but her daddy never dreamed she'd grow up that fast. You know what I mean, the way a girl gets when she turns 17, kinda crazy. She's a clever child and a preacher's daughter. She was baptized in dirty water. Her mama cried the first time they caught her with me. They knew they couldn't stop her. She holds tight, me and the Bible on the back seat of my motorcycle. Left your daddy standing there preaching to the choir, you see. Gotta love her. You're me and gotta love her. She kissed her mama goodbye, said I'll be sure and phone you. She called her from a truck stop in Tucson, Arizona, with amazing grace. We made California alive. And then my gypsy life started taking its toll, and the fast lane got empty and out of control. And just like an angel, she saved my soul from the devil. Yes, she's a rebel child and a preacher's daughter. She was baptized in dirty water. Her mama cried the first time they caught her with me. They knew they couldn't stop her. She holds tight, me and the Bible on the back seat of my motorcycle. Left her daddy standing there preaching to the choir, you see. Gotta love her. Love me and gotta love her. Now she holds tight to me and the Bible on the back seat of my motorcycle. Left her daddy standing there preaching to the choir, you see. Gotta love her. Love me and gotta love her. Gotta love her. Me and gotta love her. Dit is Lucas on Air. Girl, I meant what I said when I said I do. Yeah, through thick or thin, I spend forever with you. But if I leave this world, baby, a little too soon, it hurts like hell to say. I hope you find someone new. He can have my truck sitting out in the drive. He can have this house, everything inside. My favorite fishing hole and my old dog too. But what he'll never have is the love I have for you. Girl, I hope and pray you and me grow old. Few lines on our face, few million stories told. But if I leave this place, find another hand to hold. It hurts like hell to say, but make sure he knows. He can have my truck sitting out in the drive. He can have this house, everything inside. My favorite fishing hole and my old dog too. But what he'll never have is the love I have for you. Hope he's half the man as me, but baby, there's no way he'll see what I see. He can pile up my stuff or burn it all down. 'Cause girl, your love's all I'll take to the grave.
Dylan Scott, What I'll Never Have. Ja, in de tussentijd zit Gijs mij computertips te geven. Het is wel heel erg interessant om naar te luisteren. Maar bedankt Gijs. Daar gaan we zeker nog wel gebruik van. Repaste jij je laptop maar even. Ja, dat is een hele goeie inderdaad. Mijn vader weet ook al dan waar dat over gaat. Maar dat komt helemaal goed. In de tussentijd wilde ik het gaan hebben met jullie over Black Box. Die gaan we nu draaien. Maar ook eigenlijk, voordat we dat gaan doen, over... je zegt net, we hebben zelf nog de illusie dat het doorbreekt. We hebben ook al een plan B. Maar we hebben zelf nog wel de illusie dat het doorbreekt. Ja, hoe serieus is die ambitie met alle serieusheid dan? Ja, zeer. Zeer serieus. Laat ik eerst zeggen, zeg maar wat we nu alle drie doen is onze plan A. Hè? Endeavor is plan B. Dat zeg ik correct, toch? Ja, in principe wel. Ja. Het is nu een investering. Maar het zou echt heel ziek zijn als Endeavor plan A wordt. En wij hebben wel het gevoel... Kijk, Anthony steekt er... Vooral Anthony legt echt zijn hart en ziel erin. Heel veel tijd en... heel veel ambitie. Ik heb wel stiekem wat vertrouwen in Anthony. Stiekem. Ik wou het zeggen, ik niet meer stiekem. Zo bedoel ik het niet. Nee. Maar ik denk wel echt dat het iets zou kunnen worden, ja. Maar hoe zorg je er dan voor dat Endeavor plan A wordt voor jou en voor de groep, Anthony? Nou, ja, we zijn dus nu de laatste tijd heel veel actief bezig met wat mooie samenwerkingen aan te gaan die daarvoor kunnen zorgen. Daar wil ik niet te veel over uitweiden voordat dat zover is. In principe, dat is allemaal rond, hè, maar dat heeft allemaal te maken met album 2 en hoe we dat gaan uitbrengen. En ook bijvoorbeeld wie dat geproduceerd heeft. En dat gaan promoten. Ja, precies. En de branding eromheen en zo. Ja. Maar ja, het zijn strategische samenwerkingsverbanden die dat een plan A zouden kunnen maken, op termijn. Maar is dat de stap naar het professioneel doen? Een professioneel band hebben, muziek professioneel doen? Ja goed, jullie doen natuurlijk muziek al professioneel. Rob, jij bent muziekdocent. Dat is natuurlijk ook professioneel muziek, maar meer in de zin van de band professioneel maken, je baan maken, samenwerkingen aangaan. Dat is een van de manieren, ja. Ja, je kunt natuurlijk... Je kunt hopen dat je gewoon heel groot wordt door social media. Of doordat een nummer toevallig ergens wordt opgepikt. Maar ja, daar kun je niet op wedden, want die kans is veel te klein. Nee, want iedereen wil dat ook doen. Dat is helemaal saturated. Ja, en ik denk zoals Anthony nu aanpakt dat het echt heel veel kans van slagen heeft. Ik zeg niet dat dat het volgend jaar plan A is, maar... Maar dat is wel het bewuste pad wat jullie kiezen op dat betreft dan. Ja, zeker. Nou, dan ben ik benieuwd wat daar dan uit gaat komen van die album van de samenwerking. Maar dan moeten dan toch wel grote namen of grote samenwerkingen zijn waar jullie aan het werken zijn. Ja, zeker. Nou, dan... voor ons wel. Laat ik het zo zeggen. Voor ons wel. Als wij de naam nu zouden zeggen, we zouden net zo goed de naam kunnen zeggen, maar... Nou, dat laten we nog even achterwege. Dan zou je zeggen, ja, in onze niche is het een ding, zeg maar. Maar bij ons is het dat is al goed om wat te weten. Als het voor jullie wereld en die metalwereld waar we het al wat over hebben en zo, wat flink wat groot is, nou, dat geeft wel wat aan dan natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Dus we gaan nu nog een plaatje van Endeavor draaien. Black Box heet die. Hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. When suddenly the sky explodes, my face is buried between my knees. I can only feel what's happening. All this tension fades, and so do I.
Ja, weer een flinke schreeuw van Gijs om de plaat Black Box af te schuiven. Maar ik heb wel het idee dat dit dan toch weer ietsjes meer een rockkant plaatje ja, en is. er kwam zelfs nog een musical modulatie aan die we nu geskipt hebben. Ja, ik heb hier en daar wat radio edits ervan gemaakt. Ja, maar dit is... toen je hem opzette, zei ik, dit is echt ons rocknummertje. Ja. En... ik argue dat alles met een schreeuw en een breakdown erin automatisch metal is. Waar is het daar niet mee eens? Ja. Niet per se. Ja, het nummer is gewoon... Het DNA van dit nummer vertrekt gewoon vanuit mijn perspectief heel erg... niet vanuit metal. Ja. Maar ja, het eindigt metal. Ja, als je zonder mij twijfel. ik zou dit klassificeren als metal. Ik zou alles met een schreeuw en een breakdown van metal noemen. En in principe is dit wat we met het nieuwe album doen, maar dan bij het tweede album gebeurt dit. Van niet metal naar metal maal 1000. Ja, van R&B af en toe naar metal en van pop naar metal. En, alle genres er doorheen gooien. Country. Kunnen we, maar uitdaging aangenomen. Ja, goed. Bij deze afgesproken. En Black Box was de plaat dan net, waar je dan die transitie in beschrijft, zeg maar. Wat is het verhaal van Black Box gewoon qua... Hebben we geschreven naar aanleiding van dat MH17 ding. Ook dit is weer super lang geleden. Ja, ik wou net zeggen, het was al redelijk lang geleden. Maar dat is het verhaal. We verplaatsen ons in een passagier van dat vliegtuig. Oké. Ja, dus de Black Box, dat is een ding. En Black Box is gewoon, dat zit niet in het nummer. Het is niet dat wij ergens Black Box roepen, maar dat vonden we een vette titel voor iets wat over een vliegtuig gaat. Maar je haalt dan op dat bedrijf ook echt inspiratie van allerlei soorten dingen af. Ja, dat is wat ik zeg. We zijn blije jongens, dus we hebben geen moeilijke jeugden waar we dat uit kunnen putten. Dus dan putten we het maar hieruit. Mm-hmm. En wat betreft het nieuwe album, dus we hebben al een primeurtje gehad, maar waar komt daar dan de inspiratie vandaan? Voornamelijk overkoepelend zou ik willen zeggen dat het tweede album voornamelijk gaat over, om maar wat te noemen, hoe een mens bepaalde delen van zijn wezen onderdrukt en hoe dat gevolgen kan hebben voor hoe hij of zij reageert en hoe zijn directe omgeving op hem daar dan weer reageert en wat alle gevolgen van die, zeg maar. Het is, ik vind het makkelijker op dat nieuwe materiaal om iets gevoeliger en persoonlijker lyrics te schrijven. In het begin vond ik dat een beetje cringe of zo, maar ik merk dat ik dan automatisch veel meer connect en dan wordt het ineens veel leuker om dat live te doen. Oké. Ja. Nou goed, we gaan dus in de toekomst horen wat er uiteindelijk uitkomt uit dat album. Voor nu gaan we door naar Florida Georgia Line. Sluiten we deze uitzending van Lucas Nair helaas bijna alweer af. When the sun had left and the winter came and the sky thought to only bring the rain, I sat in darkness, all broken hearted. I couldn't find a day, I didn't feel alone, I never meant to cry, started losing hope, but somehow, baby, you broke through and saved me. You're an angel, tell me you're never leaving, 'cause you're the first thing I know I can believe in. You're holy, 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 holy. I'm high on loving you, high on loving you. You're holy, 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 holy. I'm high on loving you, high on loving you. You made the brightest days from the darkest nights. You're the riverbank where I was baptized, cleansed from the demons that were killing my freedom. Let me lay it down, give me to ya, get you singing, babe. Hallelujah. We'll be touching heaven. You're an angel, tell me you're never leaving, 'cause you're the first thing I know I can't believe in. You're holy, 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 holy. I'm high on loving you, high on loving you. You're holy, holy,
my saving grace. You're my kind of church. Lucas on Air. 7 generations from a dirt road corn crop. Boots ain't ever seen easy street, where Skeeter gets slapped about as fast as a star drops. Roots run deep in this family tree. Ooh, bust your ass, still won't make a killing. Ooh, it's a lifestyle, it ain't a living. From the red, white, and blue, flying high at the farm, to the Boone Crockett stud on the wall in the barn, where the magnolias bloom. There's a lamp on the lawn, where your buddy and your both got the name John. In God we trust, Detroit we rust, redneck letter testifying. From the barn in the cut till the day that I'm dust, I'ma stay country or die trying. I don't do much thinking about time in a pine box. Sure as hell ain't scared to go. I'm a hard-headed, God-fearing man from the boondocks. Chisel that shit on my gobblehead stone. Ooh, Bible and an almanac up on the shelf. Ooh, Daddy prayed for rain, Mama prayed for me to stay out of hell. From the red, white, and blue, flying high at the farm, to the Boone Crockett stud on the wall in the barn, where the magnolias bloom. There's a lamp on the lawn, where your buddy and your both got the name John. In God we trust, Detroit we rust, redneck letter testifying. From the barn in the cut till the day that I'm dust, I'ma stay country or die trying. Baptize me where the water's real muddy. Wash me clean, still come up country. From the red, white, and blue, flying high at the farm, to the Boone Crockett stud on the wall in the barn, where the magnolias bloom. There's a lamp on the lawn, where your buddy and your both got the name John. In God we trust, Detroit we rust, redneck letter testifying. From the barn in the cut till the day that I'm dust, I'ma stay country or die trying. Or die trying. Blake Shelton met Stay Country or Die Tryin'. Sluit deze uitzending van Lucas on Air alweer af. 9 januari 2026 was het en alvast wat huishoudelijke mededelingen voor de volgende week. Vanaf de volgende week hebben we onze vrienden van de Stormcump. Ja, mijn Maastricht is echt verschrikkelijk. De storm komt in het Nederlands voor ons. Want de storm komt er ook weer aan natuurlijk. Het is ook alweer bijna carnaval. En dat is er altijd een redelijk korte tijd om de studio een beetje te wisselen. En ik wil hun natuurlijk ook niet in de weg lopen. Dus doen we dan aan het begin van de uitzending even 2 plaatjes. Zodat we net wat meer tijd hebben en elkaar net wat minder voor de weg lopen. Maar dat is natuurlijk wel heel leuk weer dat ze er zijn. Want hoe meer live radio op een lokale omroep, hoe beter in mijn opinie althans. Dus dat is altijd heel leuk als ze er zijn in de winter. Dus dan, vanaf volgende week trappen we de uitzending 5 weken lang volgens mij even af met 2 plaatjes. Dat geeft ons allemaal even net wat meer rust. Voor nu wil ik jullie hartelijk danken voor jullie komst. Gijs, Rob en Anthony, hartelijk dank. Dankjewel. Jij bedankt. Nou, jij bedankt. Leuk dat we mochten komen. Ja, en in de toekomst weer welkom wat mij betreft. Ja, wij komen nog eens een keertje langs. Met Jan. Dan met 4 man inderdaad. Ik heb nog 2 vragen wat dat betreft over het nieuwe album. Want ja, misschien dat we dat volgende bezoek dan aan het nieuwe album kunnen vasthangen, zeg maar. Zeker. Al enig idee hoeveel nummers erop komen te staan, zeg maar, in totaal? Het worden dan 9. 9? Okay. Net zoals het debuutalbum. Ja, inderdaad. Ik wil wel zeggen, dat is net zo groot dan. Dus is dat bewust? Heeft dat een specifieke reden? Of? Nou, we hadden eerst 15 nummers gepland. Ja. Maar wegens samenwerkingen die we niet gaan noemen, is er uiteindelijk toch gekozen voor een kleinere
Tactisch advies. Repertoire. Tactisch advies, ja, inderdaad. Okay. Ja. Nou goed, 9 is in principe prima voor een album, toch? Dan, Zeker. Blijf je ook de interesse een beetje vasthouden of zo misschien. Dus dat heeft zijn voor- en zijn nadelen wat dat betreft. En ja, dan wanneer? Ik bedoel, welke termijn hopen jullie op te doen, zeg maar? Het album staat nu gepland voor eind 2026. Oktober, november. Oké. Dus nou goed, dan weten we dat tot tegen die tijd misschien weer Lucas en Air jullie te gast kunnen zijn. Ja, ik zou altijd zeggen van je kunt er een soort release show van maken. Dat je in de show bij komt dat het hele album draaien. Maar aan de andere kant heb ik misschien ook wel het gevoel dat jullie dan gewoon die avond gaan spelen als het uitkomt. Is dat de ambitie? Ja, Grote dat kans. is inderdaad, ja. Zijn jullie daar al mee aan het werken dan? Een soort release show of zo? Toevallig wel, ja. Maar ook daar kunnen we niet te veel over. Ja, wat zijn we mysterieus. Ja, als je het hier zegt, dan zit je er al vast. Hè? Ja, Dus, ja, dan moet je het ook vervolgens doen. Want dan verwacht heel Limburg dat je het vervolgens ook moet doen. Nee, maar ik snap het verder. Maar we blijven het gewoon in de gaten houden natuurlijk. Is het dan overigens ook zo dat jullie misschien, als jullie dan die nummers nu al een beetje hebben, ook doorsturen naar bijvoorbeeld Boys Cry 2 of Tommy Gazer van zeggen van wat vinden jullie hiervan? Of andersom? Ik heb dat nog niet per se gestuurd naar Tommy Gazer of Boys Cry 2, maar wel naar wat andere mensen. En dan krijgen we wel positieve reacties, dus dat is heel nice. Dus tot dusver is de tendens positief? Ja, heel positief. Ja. Nou, dat is goed om te weten. En nogmaals, ik kijk ernaar uit om de rest van die nummers te zien. Ik vond het eerste album goed. Het tweede album klonk ook al veelbelovend. En daar merk je ook wel dat er volgende stappen en zo in worden gezet, denk ik. Hè? Dus wat dat betreft hopen we dat natuurlijk later 2026 nog te beluisteren bij Lucas en Air. Voor nu hartelijk dank voor jullie komst hier naar Maastricht. Hartelijk dank voor de leuke uitzending. En ook voor de mensen thuis natuurlijk. Elke vrijdagavond tussen 7 en 9 hier op RTV Maastricht. Lucas en Air met een band aan tafel. Een artiest aan tafel. Zoals Endeavour. En volgende week natuurlijk weer veel meer. Tot dan. Een heel fijn weekend. Doei doei. Vanuit de hoofdstad van